De wijnoogst in Limburg begint steeds vroeger. In het verleden was het in de loop van oktober, nu is het al half september. Dat heeft alles te maken met de klimaatverandering en de lange droge zomers. Ik weet nog goed als klein manneke dat wij meestal zo als startdatum 10 oktober in ons hoofd hadden. Daarvoor dachten we eigenlijk helemaal niet eraan. Ja, dat is nu al zeg maar half september, dus bijna een maand vroeger. Ja, dan zie je gewoon wat er los is in de wereld. Hè. We zijn vorige week al begonnen met solar. Dat is natuurlijk een heel vroeg gras. We zijn bijvoorbeeld voor de sappen hebben we natuurlijk al geplukt. Dus we zijn vorige week al begonnen, maar het gaat nu elke dag gewoon door. Er komt steeds meer Limburgse wijn op de markt. En dus zijn er ook steeds meer handen nodig voor het plukken. Maar de techniek staat niet stil. Op een aantal wijndomeinen wordt inmiddels met plukmachines gewerkt. Zoals hier op de Apostelhoeve in Maastricht. Die schudden als het ware de druiven van de stokken af. Het klimaat verandert en dus zijn de druiven eerder rijp en groeien er nu soorten die vroeger alleen in Zuid-Frankrijk voorkwamen. Maar ieder voordeel heeft ook zijn nadeel. En gewoon gedwongen om eerder te oogsten, want anders worden de wijnen gewoon veel te alcoholisch. En dan gaat dat branden en dat is eigenlijk de grootste concurrent voor de aromavorming. Daarnaast hebben we dan te weinig zuur, waardoor de fraîcheur en de frisheid van onze wijnen, waar ze eigenlijk zo geliefd voor zijn, dat is dan weg. Dus je moet gewoon eerder gaan oogsten. Zoveel mensen, zoveel smaken. Dus komen er steeds meer nieuwe rassen en soorten bij. En iedereen maakt op zijn eigen manier wijn. Dat ik vind dat we druiven moeten zoeken die in Limburg, denk ik, goed gedijen. En uiteindelijk moet het ook iedereen zelf weten. Ik vind het juist leuk dat we in Limburg allemaal die verschillende bedrijven hebben. Want eigenlijk worden we langzaam echt een wijnregio met allemaal verschillende filosofieën, met verschillende bedrijven. En ik denk dat het alleen maar goed is, als ik eerlijk ben.